De spin had er een behoorlijke reis op zitten. Hij komt van het Natural History Museum in Londen. Het Natuurmuseum Friesland wil het bestje per vast heen gaan. Nou, ik heb hem jaren geleden een keer gezien op een tentoonstelling van het Natural History Museum in Londen. En daar maakte hij deel uit van een tentoonstelling over roofdieren samen met een kameleon en een haai. Dus heb ik gevraagd, kunnen we die spin loskrijgen? Want ik vond hem heel mooi gemaakt. Hij klopt helemaal. Alle details zijn gewoon helemaal goed. Het is met heel veel liefde voor detail in elkaar gezet. En hij beweegt straks ook heel natuurlijk. Het beest is onderdeel van een tentoonstelling hoe spinnen. Vagon meesken wel wat eng. Maar een test bij de ingang kunnen je zien of je de tentoonstelling wil onkennen. De tentoonstelling zelf, zoals die nu is over spinnen, die gaat juist over het mooie van spinnen en het leuke van spinnen. En dit is eigenlijk een beetje een stukje griezel erbij. In het echt is de spin maar een 3 à 4 centimeter grut, maar wel levensgevaarlijk als er in bedriegen viel. Wat er dan docht, kunnen je in het museum aanstonde vinden. Nou, straks dan ligt hij dus een beetje zachtjes te bewegen. En als je dan in de buurt komt en je bedreigt hem, hij voelt zich bedreigd, dan begint hij een dreighouding aan te nemen. Dus dan doet hij zijn voorpoot omhoog, dan blijft hij op zijn achterpoten staan. En dan worden zijn gifkaken ook naar voren geklapt. En dan kun je die ook tenminste goed zien. En dan moet je dus bij hem uit de buurt blijven als hij zoiets in werkelijkheid doet. Hoe het en mooi wordt de spin in elkaar zet, van vreet al is er dan 2 maanden lang te bewonderen.